Goedenavond. Hier weer een mediacommentaar over de nieuwste ontwikkelingen in de Oekraïne-crisis. Onlangs kwam de VN-veiligheidsraad samen in New York en VS-president Obama en de Duitse kanselier Merkel telefoneerden met elkaar. Het snelle, maar ondertussen niet meer verrassende resultaat. Er lopen in Brussel alweer verhitte discussies over nog strengere sancties tegen Rusland. Ook Angela Merkel zou strengere sancties tegen Rusland willen ondersteunen. Dit beweren de toonaangevende media. Werkt deze bondskanselier werkelijk voor Duitsland of werd ze in het geheim voor de VS en voor diensttouwtrekkers? Men weet toch dat Duitsland economisch tamelijk afhankelijk is van Rusland en met iedere sanctie tegen Rusland alleen zichzelf schade doet, terwijl Rusland alleen een ongeïnteresseerde glimlach geeft voor deze sancties. Ondanks dat ligt er mogelijk al een bijkomend sanctievoorstel op tafel bij de speciale EU-top. En dit allemaal weer in alle snelheid. Terwijl de VN-veiligheidsraad moest toegeven dat haar 20e crisisvergadering over het Oekraïne-conflict van 13 augustus 2014 volkomen vruchteloos is verlopen. VS-president Obama verklaarde vastberaden na zijn gesprek met Merkel dat er nooit twijfel is geweest dat kanselier Merkel en u het eens zijn. Rusland is verantwoordelijk voor het geweld in Oost-Oekraïne. Rusland traint, bewapent en financiert de separatistische rebellen. De VS-regering kent weer eens geen twijfel. Maar kennen we deze praatjes zonder twijfel al niet van ergens anders? Ach ja, er bestond onlangs ook geen twijfel over dat Irak massavernietigingswapens zou bezitten, dat Iran aan een atoombom zou knutselen, dat Gaddafi heel Libië en Afrika in het verderf zou storten. En achteraf kon men steeds bewijzen dat net het tegendeel veel eer met de waarheid overeenstemde. Het was zelfs zo dat iedere keer als de VS-regering geen twijfel had, daaruit de grootste catastrofen volgden. Men hoeft alleen al de volledig ten onrechte platgebombardeerde en geruïneerde landen van de zogenaamde Arabische Lente in herinnering te houden. Denk vooral aan de couveuse leugen die tot de volkerenmoord in Irak leiden. Terwijl een gezant uit Kuwait in de VS deze couveuse leugen via de mainstream door zijn dochtertje doelgericht in de wereld stuurde, maakte de toenmalige VS-regering met precies dezelfde woorden als Obama vandaag bekend dat er nooit de geringste twijfel zou zijn geweest dat Irak gruweldaden zou bedrijven aan pasgeborenen en massavernietigingswapens zou bezitten. Zolang daarom de Irakese couveuse leugen en de daaruit ontstane volkerenmoord aan de Irakezen, maar ook alle andere humanistisch gecamoufleerde aanvalsoorlogen van de VS, niet door een internationaal krijgsgerecht zijn gewroken, zou men beter uiterst twijfel koesteren tegen Obama's voortdurende beschuldigingen aan Rusland. Hoe kunnen de massamedia nog steeds verdonkeren manen wat vanaf het begin van de Oekraïne-crisis zonder twijfel werd bewezen? Er kwamen toch telefoongesprekken aan het licht, zoals bijvoorbeeld dat van Victoria Nuland, plaatsvervanger van de VS, minister van Buitenlandse Zaken en andere figuren achter de schermen. Deze bewijzen zonder twijfel dat de VS niet alleen de hele Oekraïne-crisis in gang hebben gebracht, maar ook haar loontoeristen-terroristen hebben bewapend opgeleid en gefinancierd. En tot op de huidige dag verspreiden de massamedia in plaats van deze en veel andere bewezen feiten alleen de steeds weer nieuwste VS-leugens tegen het Russische regime. Het wordt daarom nu steeds erger. In de eerste plaats is de door de VS bestuurde Oekraïense coupregering sinds maanden, zoals bewezen militair, opgerukt tegen het eigen volk. Dan heeft ze haar burgers, die handelen uit nood, tot terroristische separatisten verklaard en hen daarna in de grond geschoten en uiteengereten. Obama huichelt straffeloos in alle media dat de VS niet met militaire middelen zou willen antwoorden op de agressie van Rusland. Politiek en diplomatie moeten weer de overhand krijgen over de soldaten. Wat voor een ten hemel schreiende huichelaarstrategie. Ook de kanselier van Duitsland benadrukte dat ze de weg van onderhandelingen niet wil opgeven. En zo verschijnt Obama weer eens te meer als een apostel van de vrede. En het door de media verblinde volk gelooft hem. En precies op deze weg brengen de mainstream media onze Europese volken, die nog steeds niet bereid zijn tot oorlog, richting bereidheid tot oorlog tegen de boze agressor Rusland. Want met de sterke nadruk
dat, tot nu toe, alle diplomatieke VS-vredesinspanningen mislukt zijn en dat ze hieraan toch willen vasthouden, sluiten de toonaangevende media hun berichten met de tragische woorden. Aan de grens met Oost-Oekraïne zullen daarom ook vandaag weer tanks rollen en schieten. Wij proberen voor u, gewaardeerde kijkers, het hele scenario eens zo samen te vatten. Oekraïne behoorde oorspronkelijk tot Rusland. Rusland en Oekraïne staan tot elkaar als naburige families, waarvan de ouders het weliswaar niet helemaal eens zijn, maar waarvan de kinderen gedeeltelijk met elkaar getrouwd zijn. Zo zijn ze gewild of niet gewild met elkaar verbonden en aangewezen op vrede in de familie. De VS-ophitsers tot oorlog lijken op vijandige buren die de Rusland-familie schijnheilig gewelddaden en diefstal in de schoenen schuiven tegen de verwante Oekraïne-familie. Deze misdaden hebben ze echter heimelijk zelf begaan om de beide families tegen elkaar op te stoken. Deze huichelachtige buren stapelen volhardend hun heimelijke attacks op tegen de Oekraïnse familie, zolang tot hun kinderen zijn uiteengevallen en er haat is tussen beide families. Een logisch gevolg is dat de Russische familie op een dag haar zenuwen verliest en toeslaat, in welke vorm dan ook. En de vijandelijke buren hebben precies op dit moment gewacht. Zodra de Russische familie als het ware haar kinderen uitrust met wapens of zelfs hun tanks uitrijdt, zal de vijandelijke buurfamilie dit meteen uitroepen als absolute bewijs voor hun aanvankelijke bewering. Het ligt toch voor de hand dat Rusland op een dag iets zal ondernemen om haar kinderen, zegt de burgers van Oekraïne, op welke manier dan ook te ondersteunen. Stuurt de Russische familie zelfs onlangs onontbeerlijke levensmiddelen naar haar Oekraïnse familieleden, dan beweert de kwaadsprekende buurfamilie meteen dat ze geen eten maar wapens hebben geleverd. Is de toestand op een dag echter dermate verknoeid, zodat de Russen hun kinderen in Oekraïne echt wapens zouden leveren om die grote nood te lenigen, dan zou de hele vooraf opgehitste buurt hen overvallen. Slotsom. Stop deze VS-ophitsing tot oorlog door verspreiding van dit bericht. Verzend alstublieft deze link en zet deze uitzending op internetportalen. Verspreid dit en verhinder daardoor de oorlog. Denk na over al wat hier gezegd is en overweeg hoe je zelf zou handelen in de plaats van Poetin onder deze omstandigheden. We wensen u daarbij veel wijsheid en nog een goede avond.